Is GGD klaar voor mogelijke tweede coronagolf? Het is maandag 24 augustus. Dit is Zeeland Nu. Aantal medewerkers meer dan verdubbeld. Gevonden botten blijken miljoenen jaren oud. En voor Dirk Boulé zaten de laatste jaren niet echt mee. Goedenavond. De GGD Zeeland schaalt verder op in de strijd tegen het coronavirus. Het team dat bron- en contactonderzoek doet, wordt meer dan verdubbeld. Maar of dat genoeg is, mocht het aantal besmettingen weer toenemen, is de vraag. De GGD Zeeland schaalt het team bron- en contactonderzoek op van 12 naar 28 voltijdsbanen per 1 oktober. Om voorbereid te zijn op mogelijk stijgende besmettingscijfers in de herfst. Als de scholen weer draaien en mensen elkaar weer meer binnen gaan ontmoeten. Nou, we hebben de uitslag van uw test binnengekregen en u bent positief getest. Dus dat betekent dat u COVID-19 heeft. Kunt u het dan aan met 28 mensen? Dat is natuurlijk toekomst kijken en dat kan ik helaas nog niet. Maar met 28 FTE zitten wij heel ruim in het jasje. We zien al dat we op dit moment met het aantal besmettingen het prima aankunnen en dat we ook het werk goed kunnen verdelen en het gelijk uitgezet wordt. Heeft u op dit moment nog klachten? Met een verdubbeling van het personeel zit de GGD dan wel ruim in het jasje. Maar de hele grote uitbraken blijven een probleem. We doen allemaal ontzettend ons best en ik denk dat het goed genoeg zou kunnen zijn. Het is wel zo, als het groter wordt, als de aantallen krijgen zoals in Amsterdam, ja, dan kunnen we het hier ook niet aan. Daar geloof ik niet. Begin juli, tijdens de uitbraken in Goes, moesten er 7 medewerkers uit de rest van het land worden ingevlogen. Om grote uitbraken aan te kunnen, zoekt de GGD daarom naar meer landelijke samenwerking. Zodat als de ene druk heeft, de ander bij komt springen om tijdens drukte en grote uitbraken elkaar te helpen. Vrijdag, dus de eerste ziektedag, met wie heeft u toen contact gehad? Wat heeft u die dag gedaan? Het bron- en contactonderzoek moet verspreiding van het virus in de kiem smoren. Oké, dus u zegt u bent naar de sportschool geweest. Gaan we straks veel meer besmettingen zien? Ik weet het niet. Het hangt er ook vanaf hoe goed mensen zich gewoon aan de regels blijven houden. Want het virus blijft nog wel een jaar onder ons. Dus het kan nu meevallen, maar het kan weer veel erger worden. En dat willen we niet. En je moet niet wachten tot de IC-bedden weer vol raken, want dan ben je te laat. Op een gegeven moment gaat het heel hard, hè? Het gaat exponentieel. Dus als je er vandaag 50 hebt, heb je de volgende week 100 en dan 200. Zo snel kan het gaan. Wordt het spannend? Ja, ik vind van wel. Ik vind het wel spannend allemaal. Ja. De botten die eind juni zijn gevonden tijdens werkzaamheden aan de nieuwe sluis in Terneuzen blijken van een mammoet, een wolharige neushoorn en een uitgestorven walvissoort te zijn. En zijn miljoenen jaren oud. Werknemers van de nieuwe sluis in Terneuzen keken eind juni gek op. Een 100-tal botten bleven in een zeef hangen bij het uitgraven van het buitenhoofd. Op zo'n 18 meter onder NAP is onder meer het bekken gevonden van een mammoet. En dit is één van die stukken daarvan en daarin zit een heel groot gat dat een enorme ontsteking is geweest. Dat beest is echt, dat heeft best wel veel pijn gehad. En het andere deel van zijn bekkenfragment, daar zie je aan dat hij na zijn overlijden is aangeknaagd. Nou, en hier zie je echt de sporen van zo'n hyena die aan het bot geknaagd heeft. Dus dat is echt heel gaaf. Ook zijn er slagtanden en een kies gevonden van een mammoet. Deze fossielen zijn rond de 30.000 jaar oud. Maar er zijn nog veel oudere exemplaren gevonden. Deze botten zijn van zeezoogdieren die meer dan 7 miljoen jaar geleden leefden op de plek waar nu het sluizencomplex is. Toch wel redelijk bijzonder dat we zoveel samen vinden. Dat gebeurt niet zo vaak. Het komt niet echt van op één plaats, maar het komt toch van een relatief kleine plaats op de bouwwerf. Dus dat is uitzonderlijk veel materiaal. Omgevingsmanager van de nieuwe sluis Harm Verbeek sluit niet uit dat het bij deze vondsten blijft. Het zou kunnen dat we nog meer materiaal tegenkomen. We zijn nu bezig met het uitgraven van het binnenhoofd. En we komen op dezelfde diepte als dit materiaal. Een aantal botten wordt nog verder onderzocht aan de Universiteit van Groningen. Daarna worden de pronkstukken van de collectie tentoongesteld in het Portaal van Vlaanderen in Terneuzen.
De basisscholen zijn weer begonnen, zo ook in Leeuwendorp, waar onder toeziend oog van schooldirecteur Giel de Trooijen van de Leeuwerik de eerste leerlingen weer het schoolplein opliepen. En nog steeds volgens de regels zoals die in juni zijn afgesproken. Dus dat betekent dat we eigenlijk ouders, die mogen nog niet binnen de school komen. Wel na schooltijd, tenminste in kleinere hoeveelheden zal ik maar zeggen. Ouders blijven dus nog buiten het hek en de kinderen gaan dus vanaf het hek met de leerkracht mee naar binnen. Voor het eerst, ja klopt. Dus... Vind je het spannend? Vind je het spannend? Een beetje wel inderdaad, zat er een beetje buikpijn van. Maar... En jij? Nou, je had er ook nog niet zoveel zin in. Het was vroeg ook, vanochtend ineens. Hoe vindt u het dat ze weer naar school gaan? Lekker. Om eerlijk te zijn. Ja, nee, dat hè, toch? Maar we maken er maar een feestje van, toch? Veel plezier. Dankjewel. En zo startte voor sommigen een nieuw schooljaar met frisse tegenzin. De kinderen van oud-commissaris van de Koningin, Kees Boertien, hebben zijn borstbeeld geschonken aan de provincie. Het beeld is in 1992 gemaakt toen Boertien afscheid nam. Het beeld komt in de studeerkamer van de abdij te staan, waar vergaderingen en ontvangsten plaatsvinden. Het beeld is gemaakt door de toenmalige burgemeester van Middelburg, Chris Rutte. En beachvolleyballer Dirk Boulé uit Hulst wisselde in 6 jaar tijd al 5 keer van speelpartner. En daardoor heeft hij niet de gewenste progressie kunnen doormaken waar hij zo op had gehoopt. Dit weekend werd hij met zijn nieuwe partner, Mart van Werkhoven, 4e op het NK beachvolleybal in Scheveningen. Boulé komt samen met Van Werkhoven in de halve finale terecht. Een wedstrijd vol frustraties. Want hij verlaat het veld nadat hij op matchpoint van de tegenstander zo kwaad wordt dat hij zijn shirt kapot scheurt. Ja, nou ja, mijn shirt ging kapot. Dat knapte er en dat gebeurde niet vanzelf. Ja, het is gewoon achtbaan al jaren, zeg maar. En met heel veel mooie momenten waar ik ook heel veel van geniet, heel veel energie uit haal. Alleen soms speel je gewoon met een soort extra lading, een negatieve lading. En dat is nooit handig. Een van de problemen waar Boulé mee kampt is dat hij niet gefinancierd wordt door de Volleybalbond. En daardoor moet hij zelf nog trainingen en clinics geven om zijn topsportcarrière te bekostigen. Toch wil hij nog niet aan stoppen denken. Ik geniet van wat ik aan het doen ben, snap je? En natuurlijk gaat het af en toe zo. Alleen de pieken zijn nog steeds zo hoog, zeg maar. En ook nu weer hier naar de finale halen is zoiets leuks waarbij je dan toch, dat is het zeker waard. En ik kan wel dingen relativeren. Wat wil je de komende jaren? Het doel is natuurlijk World Tour spelen. Dus we hebben de Nederlandse Tour, die gaan we spelen, is heel leuk. En uiteindelijk proberen we een aansluiting te vinden bij de wereldtop. Ik heb een paar keer aan mogen proeven met verschillende partners. En nu ook dat we met Mart de komende jaar ook kunnen doen, zeg maar. Dus dat is het doel. En in de studio is Jannes Goedbloed aangeschoven om te praten over dingen die op onze andere kanalen gebeuren, zoals online, maar ook op de radio. Ja, daar kun je iedere dag om 5:30 inbellen voor het reactieprogramma. Zegt u het maar vandaag even niet. En dat heeft alles te maken met een kogelbrief die is verstuurd naar vaste beller Erik Vervaat. Met de boodschap dat hij moet stoppen met bellen of anders. En daarom hebben wij besloten dat er vandaag een speciale editie komt. Ja, mensen kunnen vanavond niet inbellen, maar wat gaat er vanavond wel gebeuren? We praten met deskundigen over het afnemen van verdraagzaamheid in de samenleving. Want dit staat niet op zichzelf. Je ziet het ook bijvoorbeeld in de reacties op sociale media. Ja, heb je daar een voorbeeld van? Nou ja, gisteren brachten we het verhaal over grote groepen Belgische wielrenners die in Zeeuws-Vlaanderen voor overlast zorgen. En onder dat bericht, vooral op Facebook, kregen we heel veel reacties die ook niet door de beugel kunnen. In de trant van ik geef gas als ik een groepje wielrenners zie. En dat soort reacties, dat wil je niet hebben. Ja, dat zijn negatieve reacties, maar zijn er ook nog positieve dingen vandaag? Ja, er komen ook mooie dingen uit voort. Zoals het voorbeeld, het verhaal van de 2 butskoppen in de Oosterschelde. Waarschijnlijk is dat een moeder en kalf. En die werden donderdag en vrijdag gezien. Ze zijn verdwaald en kunnen niet in de Oosterschelde overleven. Het is er veel te ondiep voor die dieren. En daarom deed SOS Dolfijn bij ons de oproep om naar de dieren uit te kijken, zodat ze gered kunnen worden. En onder het bericht wat we plaatsen op Facebook daarover hebben tientallen mensen gereageerd dat ze gaan helpen met zoeken. Nou ja, hopelijk gaat het ook helpen. Jannes, dankjewel. Een klein beetje zon, maar vooral heel veel wolken vandaag. Hier en daar viel een kleine bui, maar grotendeels bleef het gelukkig droog. Vanaf vanavond komt daar verandering in. Het wordt dan zwaar bewolkt en morgenochtend is het vrij nat. In de middag klaart het op, maar het blijft de kans op een bui wel bestaan. Het gaat dan wel harder waaien dan vandaag, met tegen de avond aan zee windkracht 8. En tot slot is het nog tijd voor Trots op Zeeland. En daarin gaan we vandaag sporten. En nu met spring. Oké, even pas op de plaats. Dit kun je denk ik ook wel. Ja, draai die spieren maar alvast warm voor straks. En daarna natuurlijk nog het uitgebreidere weerbericht. Voor nu nog een fijne avond.